Buenos días. Buenos días, ¿cómo está? Iedere dag belt Beatriz met haar moeder in Venezuela. De afzetting van de president dreunt nog steeds na. Ya no quiere más masacre, ya no quiere más. Mensen willen geen doden meer. Mensen willen gewoon alleen maar vrede. 26 jaar is ze nu in Limburg en runt ze haar eigen kledingwinkel in het centrum van Maastricht. Dit is de kleur van de Vinotinto. Dat is de kleur van het voetbalteam. Terwijl haar broers en zussen ook zijn uitgezworven over de wereld, wonen haar ouders, die ziekelijk zijn, nog in Venezuela. Ja, dat is die huis waar ik ben opgegroeid. Beatriz leeft met ze mee. Het oppakken van president Maduro voelt als een verlossing. En heel veel mensen zijn er voor en heel veel mensen zijn er tegen. Maar de meeste Venezolanen zijn, geloof me, heel erg blij van wat is er gebeurd. Dat snap ik heel erg goed. Want Venezolanen in al deze 26 jaar hebben altijd hoop gehad. Hè? De inwoners van Venezuela leven in armoede. De criminaliteitscijfers zijn hoog. Iets dat de boutiquehoudster aan den lijve ondervond toen ze 15 jaar geleden haar moeder opzocht. De laatste keer dat ik in Venezuela ben geweest, ben ik echt behoorlijk zwaar beroofd met een pistool in mijn hoofd. En ja, dat heeft een enorm impact in mij gecreëerd. Heftige verhalen uit haar moederland. En toch is ze niet bang om zich uit te spreken voor een betere toekomst. Maduro is een dictator en dat weet iedereen. Dus dat is niet te verbergen. En ja, dat zijn consequenties als je te veel praat. Ja. Ja, heb je ook nagedacht of je met ons bijvoorbeeld met L1 zou willen praten? Heb ik over nagedacht, maar ik wil eerlijke vertegenwoordiger zijn voor mijn mensen uit Venezuela. En ook mijn eerlijke mening geven voor wat er aangaande is. Want in zo'n prachtige land, dat is oneerlijk. Seguro. Ciao, ciao.